1 munt, 2, 3, 4. Alles bij elkaar $4. Ik haat de goedkope winkel aan de overkant. Hang de prijskaartjes op, kiddo. Oké, pap? Wow, wat een lekker ding. Lieverd, ben je weer jongens aan het kijken? We moeten prijskaartjes ophangen. Greg, focus. De papieren blijven niet vanzelf plakken. Hoi, ik ben op zoek naar babyvoeding. Natuurlijk, dat heb je nodig. En ik zoek dit. Ik ben nu in een winkel. Ja, wat is er? Huh? Welkom in mijn winkel. Oh, het lijkt erop dat het gaat regenen. Nee, nee, nee. Het dak lekt weer. Ik wil niet meer met je praten. Hoor je me? Woeps, de kartonnen kar. Oké dan. Ja, ik ben chill. Dat is het. Dag. Huh? Wat? Waar is de kar? Sorry voor het ongemak. Het is $40. Ik betaal niet voor je overstroming. Dit graag alstublieft. Oh, Amber. Mijn supermarktkoningin. Wil je opschieten? Ja. Wat? Een bunker? Dat verkopen we niet. Hier is geld. Geen wisselgeld. Dag. Amber? Ze is weer vermist. Oeh, een appel. Mijn favoriet. Nee, dit is een appel uit de collectie van vorig jaar. Ons nieuwste item. De beste appels van de boerderij. Wil je verse appelsap? Huh? Draai de kraan maar open. Wauw. Nou, wat denk je ervan? Ik haal het wel. Bedankt. Zo doe je dat, loser. Wil je een appel? Wat dacht je van appelschimmel? Precies goed. Koop een appel, kom op. Oeh, de appel is 100 jaar oud. Ik neem hem. Hier, dat is een worm. Dat is wat ik zocht. Perfect, aas. Bedankt. Kom op, trek er harder aan. Wat? Het aquarium is van mij. Je mag hier niet vissen. Het is ons gelukt, ja. Je hoeft alleen maar een koekenpan te kopen. De maat is perfect. Bedankt voor het winkelen bij ons. Dus wie is er nu een loser, rijk meisje? Wacht even, ik ga je streepjescode scannen. Nou, het is 90762. Bedankt voor het winkelen bij ons. Kom nog eens langs. Hoi, Amber. Hoi, Greg. Ik vraag haar vanavond uit. Ik hoop dat ze ja zegt. Wat is dit? Wat dacht je van een afspraakje met mij? Ja. Ik dacht dat je het nooit zou vragen. Ik breng graag tijd met je door. Nou, klaar om te gaan? Is de date al voorbij? Het is toch al betaald. Ik zal dit houden. Een nieuw item. Zakenlunch. Waarom duurt het zo lang? Ik heb alleen wattenstaafjes nodig. Ik heb haast. Wattenstaafjes? Ik heb een idee.
Ik heb stokjes nodig. Hebbes. En nu een natuurlijke wattenvervanger. Ik ben een genie. Hey man, op zoek naar wattenstaafjes. Geen rij en korting. Alleen voor jou. Goed, ik neem het. Okay. Bedankt. Wauw, het is gelukt. Probeer je te stelen? Hier is de beveiligingscamera. Huh? Wat? Draagt iedereen zo'n ding? Dat zijn de regels. Oké, ik neem hem ook mee. Wat is het volgende op mijn lijstje? Ik hou je in de gaten. Echt niet dat je hier winkeldiefstal pleegt. Succes met winkelen. Hulp nodig? Nee, oké, dan niet. Weet je het zeker? Ik kan je helpen ontbijtgraan uit te zoeken. Huh? Nee? Oeh, een watermeloen. Wat is dat voor geluid? Is hij vers? Wil je dat ik je spullen draag? Wat hebben we hier? Oeh, de kassa. Jij bent precies wat ik nodig heb. Oeh, nog een kassa. Wat is er? Niets. Zelfs geen fooi. Arm ding, ik heb zo'n medelijden met je. Hier, neem wat geld. Je hebt het duidelijk nodig. Wauw, het is een wonder. Was jij het tandenvee? Ik ben rijk. Oh. Gefeliciteerd, je bent onze 1000ste klant. Yahoo, hier is je cadeau. Een winkelbond voor $10.000. Je bent zo aardig. Dat is echt aardig van je. Dag, kom nog eens langs. Wat een geluksvogel. Noedels alsjeblieft. Wow, jij bent het. Onze 1000ste klant. Deze ballon is helemaal voor jou. En confetti. Leuke verrassing, toch? Het is heel leuk. Tijd voor een geldcadeau. Hier is je wisselgeld. Graag gedaan. Wat is hier, baas? Je bent de bank 100.000 aan huur verschuldigd. En jij? Wacht, wat? Je hebt 24 uur om je schuld te vereffenen. Succes. Wat is ons plan? Amber? Komt goed, Greg. Ja? Goed plan. We moeten een team vormen. We zijn sterker als we samen zijn. Mag ik een tas alsjeblieft? Ze verkopen tassen in de winkel aan de overkant. Cool, ik neem hem mee. Goed gedaan. Ik neem Fanta. Uitverkoop. Hey, wat krijgen we nou? Je breekt, je betaalt. Echt, dit is oplichterij. Je plan werkte. Zag je de blik op zijn gezicht? €100.000. Dag, meneer. Kinderen, jullie moeten wakker worden. De winkel gaat zo open. Oké, pap, we staan op. Aan het werk. Welkom in onze familiewinkel.
Het is tijd om dit schattige winkeltje te beroven. Wow. Ciao, Assepoester. Hallo. Hey, jullie hebben niet betaald. Hou je mond. Je kunt er niets aan doen. Beveiliging. Er zijn hier winkeldieven. Kom op, Johnny. Huh? Auw. Wat is hier aan de hand? Touchdown. Stop, winkeldieven. Oeh, kijk eens naar die kip. Weet je wat ik heb? Dit. Hou de spiegel hoger, man. Huh? En maak nu je voorhoofd klaar, kip. Klaar. Ga naar de kassa. Prinses, geef me de scanner. Korting. Een verse loser slechts voor 9,99. Stap in je auto, loser. Prinses, het is jouw beurt. Luister. Geef ons al het geld uit de kassa. Brave meid. Kinderen, wat heeft dit te betekenen? Jullie hebben onze winkel laten beroven. Sorry, pap. Wat is er met jullie gebeurd? Kijk, jullie waren vroeger de gelukkigste werknemers. En nu? Wie wordt de werknemer van de maand? Het zou een van jullie kunnen zijn. De winnaar krijgt de sleutels van de winkel. Aan het werk, kinderen. Jullie vader heeft een vakantie nodig. Zet hem op. Bescherm mijn winkel. We moeten zoveel mogelijk geld verdienen als we kunnen. Hier komt onze eerste klant. Laten we ons best doen, jongens. Kom op, Kim. Express service systeem. Wacht even. Hier, het is helemaal klaar. Het is $100. Oké. Fooi? Wat? Je bent vergeten de fooi te geven. Bedankt voor het winkelen bij ons. Kom nog eens langs. Goed plan. Gregory, het is geregeld. Geweldig, Mabel. Psst, man. Wil je een schietspel spelen? Het is betaalbaar en leuk. Laten we het wat uitdagender maken. Ik doe mee. Waar is het doelwit? Die blikjes? Kinderspel. Oeh, je hebt niet alle blikjes geraakt. Het spijt me zo. We hebben hem voor de gek gehouden. Woehoe! Het is de perfecte misdaad. Het is zo warm. Hey Greg, haal een blikje frisdrank voor papa. Natuurlijk. Alsjeblieft, pap. Dank je, zoon. Oh, wat een waterval. Welkom in onze winkel. Het is $24. Ik zal ook de vriendelijkste medewerkster worden. Welkom in de schoonste winkel van de stad. Een extra service. Schone schoenen voor elke klant. Wat ben je aan het doen? Hou op. Geen enkel stofje. Ah, het kriebelt. Nee, dat heb ik niet besteld. Automatische schoonmaak. Wat is dat? Ik eis mijn geld terug.
Pardon, meneer. Alsjeblieft, tot ziens. We zullen u niet meer wassen. Mabel, wat is jouw probleem? Niemand koopt ons water, zelfs niet met korting. Oeh, een klant. Kom op, pak hem. Geen geluk. Ik heb een idee hoe ze meer water kunnen kopen. Oh, wauw. Ik creëer een woestijn. Zet de temperatuur hoger. Nu wachten we. Greg, dat is een geweldig idee. Oeh, het is heet. Het kookt hier. Wauw, popcorn. Ik heb dorst. Ik ook. Ik heb water nodig. Geweldig, de nieuwe prijs is €10,99. Wat? Ik koop het toch. Hoe meer, hoe beter. Bedankt voor het winkelen bij ons. Water is leven. We zijn rijk, jongens. Wauw, woehoe. Oeh, ik heb een douche nodig. Neem wat kortingskoekjes. Bedankt, maar nee, dankjewel. Wil je koekjes? Bedankt, ik heb genoeg. Alleen dit. Bedankt, maar nee. Om te beginnen zal ik een vaste klant worden. En doe iets stiekems. Ik verstop een creditcard in het pak. Hey Kim, speel mee. Prima, wil je onze kortingskoekjes kopen? Ja, ik vind ze heerlijk. Deze koekjes zijn magisch. Het is $30. Ik betaal met koekjes. Zag je dat? Koekjes betalen voor mijn spullen. Betaling geslaagd. Bedankt, kom nog eens langs. Wauw, ik neem ook koekjes. Koop jij deze koekjes? Wil je nog twee pakken? Mooi, dat is dan $50. Ik betaal met koekjes. Hé, waarom werkt het niet? Die kerel heeft het net gedaan. Sorry, de promotie is voorbij. Je moet met contant geld betalen. Jullie zijn een stelletje oplichters. Wat een goede film. Oeps, mijn sapje. Oh my god. Wat is het? Bloed dat van het plafond druipt? Oeps, mijn sapje. De vloek van de supermarkt. Het is hier. Wat is er aan de hand? Ik zie het al. Gewoon een kleine rode vlek. Zo, nu is het schoon. Dit wordt leuk. Hey Mabel. Weer die vlek? Hey, waarom gaat het er niet af? Bestaat de supermarktvloek echt? Dus jij was het, Kim. Wat grappig. Leuk, Mabel. Ga zo door. Is het glutenvrij? Het is $20. Bedankt. Niet slecht. Wil je dit ook? Maak een beslissing. Ik weet het niet zeker. Hé, je moet betalen. Wacht even. Ik kan de streepjescode niet vinden. Waar is die? Hé, waarom duurt het zo lang? Ik heb niets anders dan een blikje frisdrank.
Juffrouw, ik ben zo terug. Psst. Man, wil je de rij verkorten? Ik verkoop mijn plek aan jou. Ik ben tweede, zie je? Oké, dat is goed voor mij. Wat een geweldige deal. Tweede, toch? Ik heb deze plek gekocht. Sorry, opzij. Waar ben je, sneaky barcode? Het is aan de andere kant. Oh, juist. Gevonden. Bedankt. Ja, goed gedaan. Ze heeft het gevonden. Wauw. We hebben veel geld verdiend. Papa zal trots op ons zijn. We zijn ook trots op jullie. Hé, hey, geef ons geld terug. We hebben de jackpot gewonnen. Dat is het. Dit geld is van ons. Geef ons het geld als een poester. Laat het op de nette manier doen. Doe niet zo moeilijk. Dat gaat niet. Hé, hey, handen omhoog en stilstaan. Niet schieten. Dat is een scanner. Oh ja, ruzie maken met de cashier is een slecht idee. Au, au, stop ermee. Schaakmat, gangsters. Wat is dat in hemelsnaam? Wat is hier aan de hand? Pap, doe het luik niet dicht. Uh-oh. We zullen ze neutraliseren. Dus wie is er nu gekooid, kippen? Goed gedaan, kinderen. Jullie hebben het heel goed gedaan. En de winkelsleutel gaat naar... jou? Jou? Of naar jou? Wie kies ik? Hey iedereen, laat in de comments weten wie de werknemer van de maand moet worden en mijn winkelsleutel krijgt. Ik wacht op jullie.